Het is maandag 20 juli en dit is TV Gelderland Nieuws. De Gelderse politie was door de Belgische collega's vooraf gewaarschuwd voor de dreigende rellen in Groesbeek. En de organisatoren van de rampzalige vlottocht op de Berkel krijgen van het Hof lagere straffen dan van de rechtbank. Elde staat als één blok achter de ploeterende toerrenner Kenny van Hummel. Dag dames en heren, goedenavond. Eind van de middag is er in een sloot aan de Maaslaan in Arnhem een stoffelijk overschot gevonden. De politie heeft de plek afgezet en doet onderzoek. Verslaggever Nieke Hoyting, die is ook daar. Nieke, weet jij inmiddels al iets meer? Nou, de plek is in ieder geval inmiddels weer verlaten door alle rechercheurs en alle auto's en al het materieel dat ze hadden meegenomen. Alleen de hekwerken die het zicht moesten belemmeren, wat niet geheel lukte voor de nieuwsgierige wijkbewoners. Maar toch, die staan er nog. Maar verder is de plek nu verlaten. Er werd dus een lichaam gevonden. Iemand die hier door de wijk liep, die zag ineens een lichaam drijven in het slootje hier. En die heeft de politie gebeld. Alles werd dus groot afgezet. De politie liet ook echt groot materieel uitrukken, omdat zij waarschijnlijk net als nagenoeg alle omstanders onmiddellijk moesten denken aan de vermiste Henk Peters uit Doorwerth. De 41-jarige hobbyfotograaf die sinds Koninginnennacht wordt vermist. En eerder is hier vlak om de hoek naar hem gezocht. Dus ja, dat alarm was gelijk groot van zou het hem zijn. Het lichaam is dus nu net uit het water gehaald en afgevoerd. Ja, en wat is er geconstateerd? Zou het inderdaad het lichaam van die vermiste Henk Peters kunnen zijn? Nou, de politie heeft zojuist laten weten dat 99% zeker het niet om Henk Peters gaat. Een omstander zei mij al heel even van, volgens mij heb ik familie van Henk Peters daar bij de politie aan de sloot zien staan. Misschien dat de politie hen er dus inderdaad onmiddellijk heeft bijgehaald om het lichaam te kunnen identificeren. Hoe dan ook, de politie zegt dus nu officieel dat nagenoeg zeker het om iemand anders moet gaan. Ja, maar Nieke, gaat de politie wel uit van een misdrijf? Nou, dat willen ze ook nog niet zeggen. We hebben wel kunnen zien dat het lichaam uit het water werd gehaald en er leek plastic om het lichaam te zitten. Ja, dan denk je natuurlijk niet zo snel aan een ongeval. Maar nogmaals, het is allemaal heel onduidelijk. Het lichaam lag al duidelijk langer in het water. Dus dat zal later bekend worden. Goed. Nieke Hoyting, dankjewel. Niet alleen de Belgische voetbalclub Germinal Beerschot, maar ook de politie in Antwerpen heeft de politie in Nijmegen gewaarschuwd dat er een grote groep risicosupporters zou afreizen naar Groesbeek. De politie negeerde deze waarschuwing en stuurde zaterdag geen extra agenten naar de oefenwedstrijd NEC Germinal Beerschot. Afgelopen weekend ging het goed mis toen aanhangers van het Antwerpse Beerschot zich ernstig misdroegen voor de wedstrijd tegen NEC. Er vielen 5 gewonden en het oefenduel werd afgelast. Een drama dat misschien voorkomen had kunnen worden als de politie in Nijmegen een waarschuwend mailtje van de politie in Antwerpen serieus had genomen. En daarin werd de melding gemaakt dat er naar alle waarschijnlijkheid 40 tot misschien wel 70, wat wij noemen risicosupporters, zouden meereizen om de wedstrijd te gaan bijwonen. De Belgische politie bood zelfs aan om agenten mee te sturen met de supporters van Beerschot. Maar ook daar zag de Nijmeegse politie vanaf. De politie Gelderland-Zuid bevestigt dat er contact is geweest, maar zag desondanks geen aanleiding om meer agenten in te zetten voor de oefenwedstrijd. Het is zo dat we nadrukkelijk aan de Belgische politie hebben gevraagd om ons woensdag voor 12 uur, en dat was voor de wedstrijd van zaterdag, ons te laten weten of dit alleen geruchten waren of ook echt serieuze informatie. Dat konden ze ons niet zo hard bevestigen. Dus we hebben dat ook niet gezien als een officiële waarschuwing. Ook burgemeester Prik van Groesbeek was op de hoogte van de waarschuwing. Hij vindt dat Germinal Beerschot de supporters thuis had moeten laten. Prik is erg geschrokken van de rellen, ook omdat hij zelf aanwezig was bij de wedstrijd. Zo'n horde, werkelijk, excuseer het woord, de wilde beesten op zo'n veld bezig te zien. En vervolgens mensen met bebloede hoofden behandeld zien worden. Dat is een weinig fraai beeld, kan ik u verzekeren. Dat is echt onthutsend en schokkend. De politie stelt een grootscheeps onderzoek in naar de rellen. Een apart rechercheteam gaat met onder meer camerabeelden proberen de daders te achterhalen. Ook gaat de politie kijken of er mogelijk fouten zijn gemaakt in de voorbereiding. Nou, het is voor ons wel een reden om na te gaan bij de volgende wedstrijd hoe onze inzet moet zijn. En ook om te kijken of je dus dit soort wedstrijden van een profclub nog wel bij een amateurclub kan laten spelen. De komende oefenwedstrijd van NEC tegen KV Mechelen is inmiddels al afgelast.
Ja, nu hoorde het burgemeester Prik al zeggen, de Belgische supporters van crimineel Beerschot die gedroegen zich dus als beesten zaterdag in Groesbeek. De 23-jarige Tim Loeven uit Nijmegen die kan daarover meepraten. De trouwe NEC-supporter werd zwaar mishandeld. Er liep een gebroken jukbeen op en is na een operatie pas vanmiddag uit het ziekenhuis ontslagen. Ja, het was niet normaal. Het was verschrikkelijk. Ik was aan de tribune en het was 5 minuten voor de wedstrijd. En in één keer breekt de paniek uit. Ik zie mensen rennen. En ik zei tegen een vriend van mij, ik zei, we moeten het veld op, want dan ben je veiliger. Dus ze kwamen de tribune overrennen. En op dat moment sta ik op het veld. Ik zie dat er stoelen gegooid worden, schoenen, naar mensen die er in vakken zitten. En gezinnen, naar kinderen. Kinderen schreeuwen naar de ouders. En het was één grote chaos. En toen was de huisfotograaf en die werd belaagd door één man. Van die Belgers. Ik wou hem gaan helpen, ik wou hem tussenuit halen. Maar op dat moment dat ik er naartoe ga en bijna er ben, roept hij iets, die Belg. En in één keer komen er 15 man op me afrennen. En ik spring daar die boarding over. En die gasten kwamen achter me aan. Er stonden 3 stewards voor mij. Die wouden ze nog tegenhouden. En voordat ik het wist, hak ik hem te pakken. En op dat moment dacht ik alleen, ik moet niet terugslaan. Want dan schoppen ze me hartstikke dood. Zeer emotionele reacties van nabestaanden van het vlotongeval op de Berkel na de uitspraak van het gerechtshof in Arnhem. De rechter heeft veel lagere straffen opgelegd dan door justitie was geëist. Het evenementenbedrijf Sportwijzer uit Eibergen moet een boete van 5000 euro betalen. Het Openbaar Ministerie had 50.000 euro geëist. Daarnaast kreeg een van de 2 directeuren 120 uur werkstraf. Dat was een werkstraf van 180 uur en een voorwaardelijke celstraf geëist. Bij het vlotongeluk in september 2007 kwamen 2 kruidvatmedewerkers om het leven. Volgens het Hof waren bedrijf en directeur onzorgvuldig, nalatig en schuldig aan de dood van de 2 medewerkers. Maar zijn ze door alle aandacht al genoeg gestraft. De pneumokokbacterie kan longontsteking, bloedvergiftiging of zelfs hersenvliesontsteking veroorzaken. De bacterie is vooral schadelijk voor ouderen. Vandaag is een nieuw vaccin getest op Apeldoornse 65-plussers. Dit is hem dan, de pneumokok. Een vervelende bacterie die zich nestelt in de keel van gezonde mensen. Meestal merk je er niets van, maar vooral ouderen zijn een risicogroep. De pneumokok is er altijd al, is er altijd geweest en zal er ook altijd blijven, denken we. We zien wel meer infecties in Nederland, maar dat komt omdat mensen ouder worden. Het is met name een infectie van de ouderen en daar zien we dus meer problemen mee. Ouderen kunnen door de bacterie een longontsteking krijgen en in 30-50% van de gevallen er zelfs aan overlijden. In het pneumokokkenonderzoek wordt een nieuw vaccin getest. De Apeldoorners die vandaag een prik krijgen zijn door de huisarts geselecteerd. Nou zijn deze mensen wel een beetje proefkonijnen voor u, toch? Als u aan wetenschappelijk onderzoek meedoet, bent u altijd proefkonijn. Deze mensen krijgen of het echte vaccin of een placebo, een nepvaccin. En in de komende 2-3 jaar zullen we kijken wie van deze mensen een longontsteking krijgt. En dan zullen we zien of dat met de mensen die het echte vaccin hebben gekregen minder is. Als dat zo is, kunnen we concluderen dat het vaccin dus bescherming biedt. En dan krijgen ook de andere mensen die nu het nepvaccin krijgen, krijgen alsnog de mogelijkheid om het echte vaccin te krijgen. Aan het onderzoek doen in totaal 85.000 65-plussers mee. In Apeldoorn worden de komende 3 weken honderden mensen verwacht. Ik heb zelf de laatste jaren 3 keer achter elkaar een longontsteking gehad. En ik heb mei, juni ook weer een ontsteking van de bovenste luchtwegen gehad. Dus ik vind het niet alleen voor mezelf hoor, maar ik vind het heel belangrijk dat dat goed onderzocht wordt. En het zou heerlijk wezen als er een vaccin voor was. Heeft zo'n vaccin niet ook allerlei bijwerkingen? Nou, elke vaccin kan een bijwerking hebben, zoals wat roodheid van de huid en wat temperatuurverhoging, zoals ook bij het griepvaccin. Dat zijn ook de bijwerkingen die we bij dit vaccin zien. Als je daar allemaal bang voor bent, ja, dan moet je ook de straat niet op gaan, want er kan ook van alle ellende gebeuren, hè? In de komende maanden wordt het vaccin ook getest op ouderen in andere Gelderse plaatsen. In de wielersport is die inmiddels een grote bekende, Kenny van Hummel. Ook in zijn dorp Elde volgen ze zijn prestaties in de Tour op de voet. Van Hummel fietste gisteren de hele etappe alleen en kwam maar net op tijd binnen om mee te mogen blijven doen in de Ronde van Frankrijk. Hier is het allemaal op begonnen. En nu fietst hij in de Tour de France. Je zit op 36, hè? Je zit op 36. 36 minuten, je gaat rennen. Kom op. Ruim 3 kwartier nadat de nummer 1 van de Tour Contador over de finish is gefietst, klinkt er applaus voor de held van deze Tour, Van Hummel.
In zijn dorp Elden wordt meegeleefd met de prestaties van de topsporter. Doorzettingsvermogen, hè? Dat hij zeker weet dat hij nooit zal winnen. En toch probeert hij Tour de France uit te rijden. Ik vind het jammer voor hem, hoor. Natuurlijk, ja. Laatste. Oh. Ja, jammer, hè. Ach, dat is sneu. Nou, dan gun je hem niet, hè? Nee. Maar zo'n laatste plaats in de Tour heeft ook zo zijn voordelen. Want zo'n rode lantaarn is zo gemaakt. De rode lantaarn voor Kenny. Hij staat laatst in het klassement. En dat, dat is de rode lantaarn. Bij Kenny van Hummel thuis wordt duidelijk wat het geheim is van de wielrenner. Nou, niet helemaal. Ik denk dat het geheim van Kenny meer in zijn hoofd zit. Hij is zo sterk dat alles wat hij wil... en hij ziet ook maar een klein mogelijkheid om dat te verwezenlijken... dan gaat hij daarvoor en dan zorgt hij er ook voor dat het gebeurt. Dus dit helpt enorm. Zonder kan niet. Zonder is het ook absoluut niet gezond. Daar moet je ook goed op letten. Maar ik denk dat dit niet alleen het geheim van Kenny is. Als laatste man in de Tour word je opeens interessant... voor grote Nederlandse wielerrondes... die direct na de Ronde van Frankrijk worden gereden. Ze azen allemaal op de man die het fietsen hierop leerde. Kenny van Hummel. Bewegen is gezond, maar de Vierdaagse is topsport. En de komende week wordt onderzocht of topsport wel voor iedereen even goed is. U ziet het zo meteen. Chaos vanmorgen op de A2 en de A15 bij knooppunt Deil. In de spits gebeurden er verschillende ongelukken met lange files als gevolg. Op de A2 was een aanrijding waarbij een vrachtwagen en een auto betrokken waren. En op de A15 reed een auto in op de file. Een 42-jarige Nijmeegse buschauffeur heeft gisteravond tijdens een overval het pistool van zijn belagers afgepakt. De overvallers zijn vervolgens gevlucht. De overval gebeurde op de randweg Noord in Wijchen, op het eindpunt van lijn 3. De politie zoekt getuigen. 45 fietsen van deelnemers aan Ome Joop's Tour zijn afgekeurd. De ruim 180 deelnemers lieten gisteren hun fiets keuren. 3 fietsen werden zelfs totaal losverklaard. De organisatie bespreekt vanavond hoe ze kinderen waarvan de ouders de reparatie niet kunnen betalen gaan helpen. De fietsvakantie voor Arnhemse kinderen begint volgende week. Het Zaltbommelse D66-raadslid Frits van der Schans wordt niet vervolgd voor ongeregeldheden tijdens Oud en Nieuw. Hij werd nieuwjaarsdag opgepakt vanwege brandstichting en vernieling. Maar na onderzoek zegt justitie nu dat hij ten onrechte is gearresteerd. Het Nationaal Park De Hoge Veluwe heeft vorig jaar tienduizenden bezoekers minder getrokken dan de voorgaande 5 jaar. Vorig jaar bezochten net iets meer dan 500.000 mensen het park. Het slechte resultaat is vooral te wijten aan het slechte weer van afgelopen zomer. Ze zijn nieuwsgierig, razendsnel en ze hebben een nieuw record te pakken. De doodshoofdaapjes van de Apenheul. Door de komst van 31 baby's zijn er nu 147 loslopende aapjes. En dat betekent dat de groep groter is dan ooit tevoren. Nergens in de wereld leven zoveel van deze aapjes in een dierentuin samen. Nieuws uit Gelderland. 7 dagen in de week. Kritisch, objectief en betrokken. Vandaag is het in Nijmegen de dag van de inschrijvingen voor de Vierdaagse. En verslaggever Jacques Verhagen die is deze Vierdaagse week ook in Nijmegen. Jacques, vooral voor de rolstoeldeelnemers is het vandaag een bijzondere dag, hè? Ja, het is zeker een bijzondere dag, want de inschrijvers met een rolstoel kunnen voor het eerst een kruisje winnen. Nou, het gaat om 5 rolstoelers. 2 daarvan doen de 50 kilometer, 2 de 40 en 1 militaire deelnemer. Hij doet de militaire 40. Dat is een Deense militair die gewond is geraakt in Afghanistan. Het is wel zo, ze mogen niet met een sportrolstoel meedoen, maar met een klassieke rolstoel. Maar het is wel historisch dat ze dus voor het eerst een kruisje kunnen winnen. Ze doen al een jaar of 14 mee met een rolstoel. Kregen ze alleen een certificaat en nu dus voor het eerst een kruisje. Ja, verder, je ziet, ik zit op de wedren. Hier waren de inschrijvingen vandaag. En wat altijd opvalt bij wandelevenementen, het is supergezellig. En ik verbaas me over hoeveel bier er doorheen gaat. Ik heb het even gevraagd bij de bierpomp daar. En daar ging 10.000 glazen hebben ze bezorgd. Dat is ongeveer 2500 liter bier bij alleen die bierpomp daar al. Gezelligheid alom, dat is duidelijk hier op de wedren. Vorig jaar waren er tal van onderzoeken. Dat was de vraag die ik jou zou stellen. Zo werd toen onder meer onderzocht hoe de lopers hun voeten neerzetten. Wat het effect is van warm weer op die lopers. Dit jaar ook weer onderzoeken. Wat is nu het onderzoek?
Ja, de onderzoekers willen eigenlijk weten, is fitness nou belangrijker dan fatness? Dus wat maakt het verschil voor een ongetrainde dikkerd of een getrainde dikkerd? Nou, dat willen ze eigenlijk weten. Ze hebben heel wat proefpersonen, tientallen. En de dames en heren krijgen een plaszak mee. Nou, dit is een van de plaszak voor de dames. Waarom ik die mee kreeg, weet ik ook niet. Het vijgenblad. Hier moeten de dames in plassen en dan moeten ze afgeven aan de onderzoekers. En dan kunnen ze meten wat het vochtverlies is. Maar er werd heel onwennig op gereageerd door de mensen die meedoen aan het onderzoek. Ik nam me vanochtend een kijkje in het onderzoekscentrum. Kijk even naar de reportage. Hoe ongezond is het om met te veel kilo's aan de Vierdaagse mee te doen? Om daarachter te komen selecteerden onderzoekers van de Radboud Universiteit 50 lopers met overgewicht en 50 zonder overgewicht. Zoals bekend hebben mensen met overgewicht een grotere kans op hart- en vaatziekten en suikerziekten. Nou is de vraag die wij stellen als iemand met overgewicht toch veel beweegt, of die dan wellicht eigenlijk gewoon gezond is. De 100 deelnemers aan de proef zijn vandaag medisch gekeurd. Vetgehalte, alles, gewicht, alles was prima. De onderzoekers willen alles weten, zo ook het vochtverlies. Plassen moet in een zakje. De heren mogen dus niet urineren tegen een boom. Vond ik een van de mindere punten, vond ik dat, ja. Er lopen toch in de Vierdaagse 40% van de deelnemers heeft overgewicht. Dus we moeten echt weten of we daar bijzondere adviezen voor moeten geven. Of dit dan de juiste sportvoeding is, valt nog te bezien. Waarschijnlijk krijgen de heren volgend jaar een ander voedingadvies. Ja, Jacques, gisteravond een spectaculaire opening van de Vierdaagse week. Je bent daarbij geweest, hè? Nou, het was zeker een spectaculaire show. De Goffert was nagenoeg uitverkocht. Het duurde ruim anderhalf uur. Dat was weer heel mooi opgezet. Parachutisten, deze ook nog een incident voor. Een van de parachutisten kwam niet goed uit. Hij kwam bovenop een cameraman. Maar beide kwamen eraf zonder echt ernstige verwondingen. Het was een hele mooie show. En dat was ook de officiële opening van deze Vierdaagse. De 93e Vierdaagse. En 100 jaar geleden begon het allemaal. Maar het is dus officieel geopend. En morgenochtend om 4 uur kunnen al deze mensen gaan starten. Oké, okay. Jacques Verhagen, dank je wel. Ja, en van die spectaculaire vlaggenparade, u hoorde Jacques Verhagen er net al over. Die was dus in het Goffertstadion en wij hebben voor u de volgende impressie gemaakt. En dan het weer met Reinier van den Berg. En die mag het verlossende woord spreken. Houden de wandelaars het droog op de eerste dag van de Vierdaagse? Ja, dat zou waarschijnlijk wel net moeten lukken. Al is het nog wel een vrij lastige situatie. Want er komen onweersbuien. Ik denk na 5 uur morgenmiddag in Nijmegen. Vandaag soms dreigende luchten. Maar tijdens de opening van de vlaggenparade in Nijmegen was het gelukkig droog. Met zelfs af en toe een klein beetje zon erbij. Op de overzichtsplaat, de satellietfoto. Nederland deels in de opklaringen, maar ook heel veel witte vlekken. Dat waren buien en stapelwolken boven Duitsland. En deels ook nog boven Gelderland tot in de middag. Een grote plek met bewolking komt naar ons toe, neemt zachte lucht mee. Maar daarin zullen uiteindelijk ook regen- en onweersbuien gaan ontstaan. De stapelwolken vanmiddag in Gelderland om 3 uur. Er zaten toen nog altijd wat buien boven de Veluwe en ook boven de Achterhoek. Maar vanavond moet het voorbij zijn met de buien en is het droog. Tijdelijk ook opklaringen. In de loop van de nacht van het zuiden uit de toename van de bewolking. En er kan in de loop van de nacht plaatselijk wat lichte regen vallen. Minimumtemperaturen 12 tot 13 graden. Ja, en dan morgen. Ik denk wel aardig wat bewolking. Afgewisseld door een paar opklaringen, dan zien we het blauw terugkomen en schijnt de zon. En zal de temperatuur meteen vrij enthousiast gaan oplopen. Later in de middag dikkere bewolking en uiteindelijk een aantal buien. Tegen de avond zelfs ook met onweer. En dat kunnen vrij felle buien zijn. Overdag dus lange tijd droog weer met wolkenvelden.
tijdelijk ook wat opklaringen. En vanaf een uur of vijf mogelijk de eerste onweersbuien in het rivierengebied. Het kan net wat eerder zijn, maar het houd er rekening mee dat het in Nijmegen pas na 5 uur komt opzetten. Helemaal zeker is dat natuurlijk niet met die onweersbuien. Broeierig warm in de middag, 25, 26, misschien lokaal 27 graden... bij matige zuidelijke wind. Namorgen nogal wisselvallig weer tijdens de Vierdaagse... maar ook op andere plaatsen in Gelderland geregeld een bui... en temperaturen op woensdag nog een graad of 24... de dagen daarna langzaam teruggaand naar een graad of 20. Morgen bij het krieken van de dag, dan staan ze aan de start. De tienduizenden wandelaars die de komende week meedoen... aan de grootste meerdaagse wandeltocht van de wereld. De Nijmeegse Wandelvierdaagse. Op TV Gelderland Nieuws hoeft u er niets van te missen. Ik wens u nog een fijne avond. Mario, ben thuis van de camping. Geen enkel excuus.